En we gingen zakken. Alleen hier zitten nog koelwaterpijpen. En die zijn niet dicht. Als we dadelijk voorbij die gemgas zijn, dan moet je mijn kont maar even naar bakboord douwen. Deze is aan boord. Dat is voor de overdruk, de onderdruk. Nou, de naam gaat eraf. Dimitri niet te herdraaien. I don't know why, but... De letters ook van de vuurrit. Nou, ik heb hier de letter G als aandenken. Na 41 jaar ga ik met pensioen. Hier leggen we schroeven. Nou, ze hebben er wel bakboord wat opgezet. Nou, ze zijn eruit. Flinke assen. Zo te zien, daar was ik niet bij, dan hebben ze doorgebrand, want ze kregen de bout niet los. Dat zal hier ook wel zo zijn. Ja, die hebben ze ook doorgebrand. Ik was namelijk zo, gisteren heb ik gebeld. Van joh, ik kan wel de hele dag bezig zijn met die bout, maar brandt gewoon die as door. Ze hebben in ieder geval geluisterd. En ja, hier kan je zien dat hij hier door doorheen is gegaan. Oh, ik heb trouwens Victor bij me. Hallo. Morgen. We gaan even kijken. Nou, hier de bus. De bus is nog goed. Even kijken of ik even hier omheen kan lopen. Hier is de bus. Ja, de bus is gewoon goed. Dus kun je zo weer een nieuwe accu, of een nieuwe accu, een nieuwe as insteken. Denk ik. En anders moeten ze die bus ook vernieuwen, maar dat weet ik nog niet. Deze ook. Hier ook die, ja, ziet er gewoon nog goed uit. En hier komt dadelijk een flens op. En dan kunnen we het water weer in. En dan kunnen we wachten op de nieuwe assen. Ja, hier hebben ze hem ook doorgestoken. Nou. De andere kant ook. Hier is ook een gat. En, ja, hier precies hetzelfde. Nou, even binnenkijken. Nou, dit is de as. En we hebben natuurlijk met Magnaflux met een magneet gedaan. Met bloot oog zie je geen scheur, maar hier op mijn foto zie je wel de scheur zitten. Ja, en ze hebben een stukje uitgehaald. Dat als de scheur stopte, hadden de schroeven weer teruggemogen. Maar ja, de scheur was te diep. En uiteraard gaan we ook nog onderzoeken hoe diep ze zitten. Maar dat zal later wel komen. Dit is in ieder geval afgekeurd. Nou, even beneden kijken. Nou, er wordt niet veel gewerkt vandaag, want het is zaterdag. Ik ben benieuwd wat ze hebben gedaan. Ja. Nou, dat zei ik al, hè. Ze hebben hem hier afgebrand. En dan dit stuk moet naar binnen toe. En dan moeten ze kijken of ze die moer los krijgen. Ik zal even een foto hierachter doen. Dan zie je
Als ik even bij zet, dan zie je dat een speciale sleutel nodig is om hem los te krijgen. Ja, maar ja, goed. Dan zijn ze in ieder geval eruit. En hier precies hetzelfde. Die is ook afgebrand. En dan, nou ja. Wordt vervolgd. Hè? Ja, leuk. Gaat. Erik vindt het niet zo leuk. Jij vindt het wel interessant, Ja, toch? tuurlijk. Tuurlijk. Dat zie je niet elke dag. Nee, hè? Nee. Nee, daarom gingen wij samen. Doen we het binnenkort bij jouw schip ook? Het afbranden van die schroefwassen? Dat we het ook een keer gaan oefenen? Nou ja, ik denk als je bij mij gewoon ijzerzachtjes neemt, dan ben je er Is erin. ook wel zo. En hier is het een ander verhaal, want deze is 15,5 centimeter dik. En bij mij zijn ze denk ik 5 of zo. Dus ik zeg gewoon hopla. Maar goed, ze zijn eruit. En dan gaan we maandag verder. Goed weekend, laters. Doei. Hoi hoi. Zo. Zo, lekker eten. Ja. Lekker frituur. Lekker, hè? En we gaan even lekker aan de koffie. Laters. Goedemorgen. Het is weekend geweest, we hebben tot zaterdag gewerkt. En het is maandag en we gaan weer even beneden kijken. We liggen nog in het dok. En even kijken hoe het beneden is. Hier hebben ze de asbussen eruit. Die zijn weg. En dan gaan ze kijken of ze in de werkplaats die bussen los kunnen krijgen. Deze kant ook. En dan afwachten op de nieuwe assen. Dus we gaan vanmiddag het water weer in. En dan laten ze ons even liggen tot we klaar zijn. Nou, we gaan zo het water in. Alles goed? Ja, alles goed. This thing now, hold, ja? In rudder. Hè? This rudder stay everywhere, Ja? all time. Nou, even kijken. Dimitri die is ook aan het kijken. Nou, deze is ik denk waterdicht. Nou, even 2 boutjes. Huh? Hier alleen maar 2. Hier moet nog een boutje bij. Ja. Nou, Dimitri checkt even of alles waterdicht is. Nou, we gaan het zien. Dan gaan we daar het water in. Hier zijn ze ook nog bezig. Een beetje stofzuigen. Nou, hier zijn we nog aan het stofzuigen. En volgens die meneer wordt het eigenlijk waterdicht. Dus, hallo. Nou, we gaan zo zakken. Dan komt er dadelijk een sleeboot achter ons. En dan gaan we ergens naar een andere plaats. Ze hebben alles dichtgemaakt. Ze zijn nog even in de machinekamer aan het kijken. En dan gaat zo het dok zakken. Nou, gaat zo weer vol water. Ben benieuwd. Nou, deze kant is dicht. En we gingen zakken. Alleen hier zitten nog koelwaterpijpen. En die zijn niet dicht. Ik zal wel beter deze flens aan de binnenkant kunnen zetten. Nou ja, hier zijn wij. Want deze loopt door. En dit zijn de koelingen voor de schroefwas. Dus nou moeten ze binnen moeten ze nog een plaat gaan zetten. Dat is niet over nagedacht, zeg maar. Maar goed, kijken wat er nu weer gaat gebeuren. We gaan nog niet zakken. Hier is ook nog geen plaatje op. Dus we gaan het zien.
Nou, ze gaan nu aan de binnenkant de plaat erop. Nou, hier de koelpijpen. En als je hem buitenaf blindt, dan loopt het hier vol. Dus dat gaat niet werken. Hier zitten geen afsluiters tussen, dus we gaan nu aan de buitenkant de flessen eraf halen en aan de binnenkant erop zetten. Nou, het is gelukkig dezelfde maat. Nee, nou, put it inside. Nou, die is dicht. Hopen dat hij goed dicht is. Nou, we gaan zakken. Helemaal goed. Nou. Alle lucht gaat eruit. Dan gaat het ook zakken. Ja, we gaan zakken, maar het sleebootje is weg. Geen idee. Ja, we gaan het zien. Ik wil al drijven. Nou, ik heb de boegschroef gestart. Vandaag wil ik deze kant staan. Nou, grote boot erachter. Jij het maar even lang. Nou, ze zijn die boot aan het vastmaken. En dan gaan we daar in de hoek. Nou, ik heb de boegschroef in zijn vooruit staan. En dan gaat ook vooruit. En dan achter mij, ja, je ziet hem niet. Er zit een heel klein bootje. En die doe ik mijn achterschip even sturen. Nou, we gaan vooruit. Nog best snel. Als we dadelijk voorbij die gemgas zijn, dan moet je mijn kont maar even naar bakboord douwen. Ja, prima. Nou, gaat helemaal goed komen. We zijn er bijna voorbij. Mitri, can you a little bit film there? Only a film. Zo, nou, mooi hè? Nou, wacht er nog even vast. Even doorhalen. Oké. Nou, we hebben een ander plekje. Dat is prima zo. Jongens doen de walstroom er weer in.
Dan hebben we weer stroom. Helemaal mooi. Nieuwe plaats. Mooi plekje. Want we moeten nog een week wachten op de nieuwe schroefwasser. Maar ik ga eens even kijken of ze die oude al los hebben. Die liggen in de loods. Laten we even kijken. Nou, ze zijn inderdaad los. Die zaten hierin. Helemaal top. Dus deze die kunnen naar de draaierij om te passen. Deze zit ook konisch erin, zoals je ziet. Dus die gaat hier doorheen. Nou, hij is los hoor. Die erop. Als ik maar erbij ben. Ja. Nou, weer een nieuwe dag. Ik heb de autokraan omhoog gezet. En Ruslands, die is de over-onderdrukklepper wezen halen. En die gaan we nu aan boord hijsen. Huh? It's better Ruslands do it. Oké. Ja. Ja, he's coming. Zo, deze is aan boord. Dat is voor de overdruk, de onderdruk. Als je onderdruk hebt, dan gaat hij zuigen en als je overdruk hebt, gaat hij blazen. En Rusland is also blowing, hè? De volgende. Nou, de volgende hangt er ook in. Ja, deze is Kofferdam. Nou, eerst koffie, denk ik. Ja. Koffie. Ja. Wie? At your last days, you must work harder than the rest of the year. Ja. Nou, de naam gaat eraf. Wel mooi. Nou, de letters gaan eraf. Het schip is verkocht. Het schip gaat naar Duitsland. Dat wordt de Charlotte Reich. En ze zijn al aan boord. Hier is weer een flinke deuk in trouwens. Denk ik. Die hebben de plaat eruit gehaald. Maar is goed. Het schip gaat naar Duitsland. Die gaat op de kanalen varen in Duitsland. Dat is een schip echt goed geschikt voor, omdat er ook 1300 ton ballast gezet kan worden. En ja, we gaan eerst eens even koffie drinken. Dat heb ik wel verdiend. Nou, deze ook binnen, die is van de Kofferdam. Dus die gaan ze dadelijk terugzetten. Eerst koffie. Koffie. Nou, we gaan eens even kijken. Deze zitten erop. De over- en onderdrukventielen. Zie je een nieuw plaatje erop, de nieuwe keuring. Helemaal goed. Dan moeten we even voorop kijken bij de mannen. Hier ook, zit er ook op, want we hebben er twee. Zeg maar nee, we hebben er twee. Even kijken bij de letters. Nou, deze zijn er al af. Gaat helemaal goed.
Beetje prima. De volgende. En hier leggen de letters. Nou, dat loopt ook prima. Natuurlijk zijn de laatste letter nog. Maar mooi. En dan gaan we het dadelijk slijpen. Glad slijpen. En dan zie je als het goed is bijna niks meer van. Een beetje plamuur erop. En klaar. Ja, wij hebben die letters erop laten lassen. Dus ja. Ze moeten er ook weer af. Dus dan even verder kijken. Dimitri niet te herdraaien. I don't know why, but... huh? You... Yeah, we're gonna use it for the taking off the stickers. So. Yes, at the front of the wheelhouse. Yeah. Ja, de letters ook van de vuurrit. Ja. Dan gaat het echt erop lijken dat het niet meer voor ons is. Goedemorgen, weer een nieuwe morgen. Ik ben weer aan boord. De letters zijn eraf. Hier ook. Alles is eraf. Dat is mooi glad. Ze kunnen ze gaan verven. Ziet er mooi uit. En hier kijken. Nou, ik heb hier de letter G als aandenken aan ons schip. Het is voor ons en voor mij zeker best moeilijk om 40 jaar, na 41 jaar ga ik met pensioen. Het is best wel moeilijk om afstand te nemen. Gelukkig heb ik een zonnebril op, dus ik kan mij niet zien. Maar goed, we gaan even verder kijken. Nou, het is mooi geweest. Vond je dit leuk? Geef een duimpje, abonneer. En doe nog even een petje af. En tot de volgende. We can go by land.